Ah. Uit een schaambare hond, denk ik. Ik denk het, ja. Zie je hem dit vaker? Nee, vaak niet. Ja, meestal best wel plat aanwijzen, joh. Wat denk je dat hier nou maar is? Ja, of hij heeft al een tik van een auto gewoon. Of hij is te laat misschien weer in te sliepen. Ja, ze rollen in een hele loop, hè. Dat is een verdedigingsmechanisme. Grauwe klauwen? Die ik al het beestje. Nee, dat beestje. Ik weet niet wat er in die moffen zit. Maar we wien je met wat hij in taakje hoort. Nou, we zouden even naar een kwekerij dan bij hem te beginnen. Voor. Om te planten, je met de oren nergens naar een plant, bij hem planten we. Oh ja, dat is nou de tijd natuurlijk. Ja. Nou ja, dan onderwijs kom je wel wat zien, hè. Je zit bij de afdeling Green, niet dat aan het denken of zo. Wijkbeheer, hè? Wijkbeheer. Ja. Ik zit er net zo in, dat heeft wel trots. Maar dit is wel bijzonder, of net? Ja, dat is wel aardig. Maar daar heeft hem of net onder, kun je hem net pakken. Mooi klein aaien. Ja, ik denk dat het wel mooi valt, ja. Ja? Ja. Dat is net erin kniepen, nou. Ja. Nou, ik zal net zo moeten. Het valt tot daar. Als je maar rustig op een hand hebt, dan... Oh ja. Ah, ik heb wel wat begrutsie met hem. Ja, daarom zet hem in het bos. Daarom zetten we hem in het bos. Ja, zet maar gauw in het bos. Kan er een mooi plaatje zietje voor de winter, kan er hem bel, ja. Nou, met als je in de camera. Ja. Hoi. Hoi. Ja, daar die. Een beestje. Zo, wat is een plaatje maar vinden voor de winter?